Dit is TVV TV, mijn naam is Melvin. Ik heb vandaag 4 tips voor jullie hoe je een avocado langer kunt bewaren. Ik heb net een heerlijk stukje avocado gegeten. Normaal gesproken is de avocado binnen 2 dagen al zwart. Hoe houd je die avocado nou houdbaar? Ik heb voor jullie 4 tips. Tip nummer 1, de avocado. Laat altijd de pit erin zitten. Tip nummer 2, bewaar de avocado niet in de koelkast, maar op kamertemperatuur. Tip nummer 3, citroensap. Besprenkel de avocado met citroensap, eroverheen. Waarom? Zo verkleurt de avocado minder snel. Tip nummer 4, wikkel hem in strak in plastic. Goed strak, zodat het luchtdicht is ook. Dus, leg die avocado niet in de koelkast, maar leg bijvoorbeeld bij het fruit. Dit zijn de 4 tips hoe jij je avocado langer kunt bewaren. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer. Bedankt dat je net hebt gekeken. Vond je deze video nou ook zo leuk? Klik dan even op like. En wil je nou meer van ons zien? Kan je rechtklikken om te abonneren. Of links voor onze vorige filmpjes. Tot de volgende keer.